Ik speel nu liever Rubble de Superpup. Ik ben alleen, maar red iedereen. Wie kan ik nu eens redden? Wow! Yeah! Durvel Danny springt weer toe. Jij met je hoverboard een kapotte parachute onderschept. Rubbles, aan de rol! Ja! Rocky, als Rubble de parachute heeft, wil ik dat jij hem weer vastmaakt. Groen is gaan! Dat je er bent, Ryder. Bedankt, Rubble en Rocky. Zien jullie die kapotte leiding? Rubble, we moeten hem eruit halen. Rubble is aan de rol! Shuffle! Een puppy met een shovel? Ongelooflijk! Nu heb ik echt alles gezien. Goed gedaan, jongens. We zijn klaar. Eens kijken of het nu weer werkt. Oh! Ach, ik moest toch nog douchen voor de show. Bedankt, Paw Patrol. Nu krijgen mijn planten weer genoeg water. Als je de waterleiding raakt, blaf dan omhulp. We gaan er vandoor. Op naar de talentenjacht. Succes, pups! Ja! Yes! Ik ga een gat, blaffen op los. Ik haal een stok en ren door het bos. Zoek een bot in de natuur, slaap in mijn mand bij het haardvuur. En wil je mijn hulp? Bij een noodgeval! Dan kom ik eraan, ja, want roep je mij? Dan kom ik eraan. Zorg dat ik je hel hoor. Oh! Iedereen blaf, blaf, blaf. Poot in de lucht, laat maar zien nu. Zorg dat ik je hel hoor. Ik wilde altijd al een hondenhok in de wolken.
kunnen redden. Rubble, jij bent eerst. Rubble is aan de rol. Op het strand. Die lava komt al erg dichtbij. Ik moet snel graven. Joehoe, Rubble, hierboven. Ryder, ik heb of François gevonden of een aap met een Frans accent. Ik heb meer tijd nodig, Ryder. Hey, lava, langzaam. Ik ben druk bezig. Ik ben er. Wat nu? Maak de lava nat, Marshall. Oké. Okay. Waterkanonnen! Wow. Hey, het werkt! Fijn dat jullie er zijn, pups. Boerin Yumi heeft grote problemen. Er groeien reuzengroenten in haar tuin. Rubble, we kunnen met jouw kraan de pompoen van de maïsbak tillen. Rubble is aan de rol! En we krijgen Bettina ermee uit de boom. Wauw! Rubble is dubbel aan de rol! Gedaan, Rubble. Oké, Marshall. Laddertijd. Oké, dan. Ladder. Trap omhoog. Ik heb hem. Dat scheelde niks. Ik was bijna geplet door een pompoen. Dat klinkt volgens mij als een koe in nood. Rubble. Pak die broccoli zodat Bettina naar beneden kan. Doe ik, Ryder! Hier komt Rubble met zijn klauw aan de rol! Is Bettina aan orde? Ze kijkt een beetje wazig. Daar weet ik wel wat op. Wie lust er mais? Ja, het gaat wel. Wat is dat? Oh. Rennen! Kijk uit! Oh nee! De tomaten rollen naar de stad. Kom mee, pups! Wat? We moeten snel zijn. Kijk, we kunnen ze omleiden met die boomstammen. Doe ik! Is je gelukt, Rubble? We zijn nog niet klaar. Die tomaten rollen nog steeds. Reuzentomaten? Ha! Nu heb ik echt alles wel gezien. Oh nee toch, hè? Hey, Boerin Yumi. Heeft u een superpup nodig om de boel te redden? De kippen zijn ontsnapt, want ik heb het hek open laten staan. Kun je me helpen, superpup? Natuurlijk! Hier is Rubble de superpup. Hij rent het hele erf rond. Hij is cool en redt de boel. Ik wilde je alleen maar redden, hoor. Oh.
kan jullie wel een lift geven. Net als Apollo de Superpup. Hier zijn ze weer, Boerin Yumi. Veilig achter het hek. Rubble de Superpup heeft de boel gered. Bedankt, Rubble. Je bent een echte superpup. En wat kan Rubble de Superpup nog meer voor u doen? Ik heb geen hulp meer nodig, maar misschien de burgemeester wel. Ja! Rubble de Superpup komt je redden! Ja. Rubble de Superpup! Hij is cool en redt de boel! Hallo, burgemeester! Huh? Oh, Rubble. Oh, precies de pup die ik nodig heb. Ik hoor net dat er een steenlawine is gevallen op de treinrails. Oh, een steenlawine? En de trein zit vast in de bergtunnel. Kun jij Ryder halen en de Paw Patrol om ons hierbij te helpen? Komt voor mekaar, burgemeester. Rubble is cool en redt de boel. Bedankt, Rubble. Ik roep Ryder en de pups. Wacht eens. Ryder kan ook gewoon lekker doorgaan met voetballen. Ik ben Rubble de Superpup. Ik ben alleen, maar red iedereen. Tam-tidam, tam-tidam. Rubble de Superpup. Hij is cool en redt de boel. Oké, Rubble. Hij is nu de trein maar op met je kraan. Netjes gedaan. Kom, Rocky. Tijd om snel spijkers met koppen te slaan. Oké. Okay. Hamer. En dat was de laatste pin. En dat betekent... trein omlaag. Bedankt, Paw Patrol. Jullie zijn de beste. We helpen graag een bootje. Oké, pups. We moeten weer terug naar de uitkijk. Ik zit vast. Ik trek je wel los met mijn kraan. Oh. Wow, ik zit nu ook vast. Wacht maar, ik haal jullie los met mijn heftruck. Nee, Rocky, wacht. Oh. Oh, niet mijn wagen ook. Ik vond altijd al dat wij pups dicht bij elkaar moeten blijven. Maar dit is wel erg dichtbij. Hey, Rubble, waar is de elektromagneet die je op het strand had? Ik weet het niet. Rocky, had jij die niet meegenomen? Nee, ik heb hem niet. Marshall? Ik geloof van niet. Oh, wacht. Is dit hem? Zeker weten. Die elektromagneet lag dus al de hele tijd in je wagen. En daarom plakte alles vast. En hij heeft dezelfde kleur als mijn wagen. Daarom hadden we hem dus niet gezien. Een noodgeval. Ryder, Chicoletta wil niet meer van het dak van de scheur afkomen. We komen eraan. Kom mee, pups. We moeten weer terug naar Boerin Yumi. Oh, pas toch op, Chicoletta. Ryder, breng haar alsjeblieft naar beneden. Oh, Grunt, ik had haar vaker met andere kipjes moeten laten spelen. Maak u zich maar geen zorgen. We hebben haar zo weer beneden. Maakt u zich geen zorgen. Ik heb wel een idee. Marshall, kan je die magneet uit je wagen halen? Serieus? Heeft die magneet nog niet genoeg problemen opgeleverd? Deze keer gaat de magneet het probleem oplossen. Oké, okay, Rubble. Zet hem maar aan. Daar komt-ie. Kipjes omhoog. Ja! Dank je, Ryder, dat je mijn dierbare Chicoletta hebt teruggebracht. Als je ons nodig hebt, blaf dan om hulp. We gaan graven. Oké, Paw Patrol is niks te doen. Het water wat in de vijver zit, komt normaal gesproken uit de grond. Huh?
echt een plas water. Oh! Wat is er, Rubble? Hier komen de schildpadden vast vandaan. Eentje zit er nog. Wat blokkeert het water? Aha! Boor maar eens een nieuw gat. Dan zit die vijver voor je het weet weer vol. Rubble is aan de rol! Maak je geen zorgen, ventje. Binnenkort zullen al je vriendjes thuis zijn. Nog steeds niks. Ik moet nog wat dieper. Het is gelukt, Rubble. Wow, het is me echt gelukt. Misschien wel iets te goed. Maak dat je wegkomt, Rubble. Het gaat behoorlijk snel. Mijn graafmachine start niet. Er zit water in de motor. Zuma, Chase. Chase hier. Kom allebei naar Yumi's vijver, nu meteen. Kom eraan. Mijn graafmachine. Jullie moeten echt iets doen. Chase, gebruik je leer. Begrepen, Ryder. Ruff. Zuma, hier, de haak. Ik duik erin. Chase, jouw beurt. Chase zit er bovenop. Ik neem graag een bad, maar niet op deze manier. Te gek! Hij doet het! Bedankt, Chase en Zuma. Jullie hebben me gered. Daar zijn we voor. Laten we de schildpadden naar huis brengen. Ja! Bedankt, Rocky. En net op tijd, want mijn supergehoor vangt de trillingen op van de Spinnenkoning. Oh, Rubble, snel! Gebruik je bulldozer om rotsblokken voor de tunnel te schuiven. Kom op, maatje. Dat was gewoon een echte high five met mijn held. Ik ga die boot echt nooit meer wassen. Misschien is dit het moment. Zijn jullie klaar, Bubs? Ik heb alle webben tot ballen gerold en ik hou ze in de aanslag. Wauw, dit werkt vast goed. Chase, ben je klaar? Ruff, ballenkanonnen! Ruff, waterkanon! Ruff, ruff, superheldenpose! Mijn vriend Rubble en ik hebben die barrière extra sterk gemaakt. Spinnenkoning, daar kom je echt nooit doorheen. Misschien heeft hij je niet goed verstaan. Rocky en Rubble, geef die spin een koekje van zijn eigen plakkerige deeg. Wipballen vuren! Apollo, jouw beurt. Geniet van de reis. Hij geeft niet op. Het is tijd voor iets dat nog beter plakt. Rubble, ik weet dat je bang bent voor spinnen. En de Spinnenkoning is de grootste spin ooit. Maar durf je zo dichtbij te komen dat je die steen van de teerput kan halen? Het is maar een spinnetje. En bovendien ben ik Super Rubble! Niet bang zijn. Het is maar een enorme spinnenkoning. Hier ben ik, Spinnenkoning! Het is gelukt, Rubble! Mij krijg je mooi niet te pakken! Goed werk, Pups! En nu snel wegwezen. De Spinnenkoning komt echt niet meer voorbij dit enorme rotsblok. Rubble, kom
centraal wordt naar de ruïne. Nu meteen. Ik kom eraan, Ryder. Rubble! Rubble is aan de rol! Dat rotsblok blokkeert de deur. Ryder, Carlos en Chase zitten binnen opgesloten. Ik zal hem met mijn drilboor moeten verpulveren. Dan kunnen ze er misschien doorheen. Uh-oh. Hoe krijgen we die ketting weer naar boven? Het is tijd voor superspion Chase. Ruff. Nachtkijkerbril. Ruff. Ruff, ruff. Toppelbaan. Ik ben te laat. Ruff. Licht. Ze heeft de ketting laten vallen. Dit is onze kans. Wow. Voorzichtig. Het gaat goed. Zo. Volgens mij werkt het. Het is gelukt. Aroo. En nu snel wegwezen. Shovel! Ryder, Rubble heeft het rotsblok weggehaald. Kijk eens of jullie hem nu open kunnen krijgen. Hij is te zwaar. Er moet toch een manier zijn om die deur te openen? Chill van dit ondeugende aapje. Dag, Wendy! Tot ziens! Bedankt voor het bevrijden, pups. Zie je? Ik hoefde alleen maar om hulp te blaffen. Oei, ik maak mij officieel zorgen nu. Precies op tijd. Parkeer onder François en gebruik de kraan. Ik ben al, Ryder! Kraan! We brengen je naar beneden, François. Hou nog even vol. Nog even volhouden? Oei, dat is een formidabel idee. Rubble, schiet op! Ik heb je bijna. Kun je dichterbij komen dan bijna? Te laat. Hennis! Dank je, Ryder. Jij en de pups hebben ons weer eens een keertje gered. Als je een probleem hebt, blaf dan om hulp. En nu weer uw aandacht op mij. We halen hier uit, Jake. Rubble, breng die rots aan het rollen. Ik dacht dat je het me nooit zou vragen. Fantastisch! Bedankt, hè. Het was daar een klein beetje benauwd. Dat klinkt als oude trouwen. Ja, maar er klopt iets niet. Kom mee. Oh, man. Oude trouwen kan niet spuiten als dat gigantische rotsblok hem afsluit. Daarom komt overal water vandaan gespoten. Als oude trouwen geblokkeerd wordt, moet het water ergens anders eruit. Rubble en Everest, kunnen jullie die rots omduwen? We gaan al! We krijgen er geen beweging in. Dat rotsblok zit echt goed vast. Hey, ik weet wat. Als we allemaal samen duwen terwijl de gijzer uitbarst, geeft het water ons extra kracht. Ja, wat een goed idee, Ryder. Oh, daar gaan we. Dit is tijd, jongens. Duwen! Ze hebben oude trouwen voor ons gemaakt. Bedankt, Paw Patrol. Graag gedaan. En vergeet niet, als je ons nodig hebt, blaf dan om hulp. Hey, Ryder. Wat is er? We hebben je kraan nodig. Kom naar het ravijn. Rubble is aan de rol.
Oké, Rubble. Laat je haak zakken. Doe ik. Daar gaan we. Nu brengen we deze olifanten terug naar Gilda. Klaar, Rocky? Zeker. Eindelijk, de perfecte foto. Oeps. Bedankt, Gilda. De familie is weer bij elkaar. Gilda is zo'n schattig olifantje. En jullie zijn een stel brave pups. Oké, Rubble. Zet jij nu met je kranenpalen maar weer overeind. Dan help ik je wel met die lat. Rubble is aan de rol. Kraan. Bedankt, Rubble. Rocky, schroef jij alles weer aan elkaar? Huh? Schroevendraaier! Mooi, nu moeten we alleen het net nog doen. Huh? Net! Goed werk, Pups! Oké, Pups, doe jullie Paw Patrol best en veel plezier! Begin maar! Rubble, ik heb hem! Zoma! Go! Ik probeer Rubble's rakettrap. Eens kijken hoe de Paw Patrol hierop reageert. Ja! Komt-ie! Gelijkspel! Yes! Oh, wat nu weer? Ik heb hem! Hey, goal! Ik heb wel een idee hoe ze hier komen. Maar eerst moeten we jullie blessures verzorgen. Marshall! Ik kom al rijden! Röntgenapparaat! Zo te zien is je poot gekneusd. Ze zullen rust moeten nemen, Ryder. Dan hebben we alleen nog Rocky, Chase en Zuma. Tijd om te wisselen. Ja, we doen mee. Kom op, Chicoletta. Rubble is aan de rol. Oké, Paw Patrol is niks te doen. Paw Patrol!
sta klaar om het bos omlaag te brengen. En ik help met het uitgraven. Aan de rol, Ryder. Jongen, wat zou ik daar graag op kouwen? Oh. Oké, Sky. Ryder. Iets dichterbij, Sky. Voorzichtig, Ryder. Oké, kapitein. En hakken maar. Huh? Het bot is los. Oké, Rebel. Breng de kraan maar in positie. Ja, Ryder. Hier komt de kraan. Nog een stukje. Nog een stukje. Ja, je hebt hem. Woehoe! Rebel, trek. Dat bot is niet het enige dat los zit. Ryder, help! Sky! Ik ga omlaag met de bot. En dan breng jij kapitein Turbot naar beneden. Wie maar vast, kapitein! Jongens. Goed werk, Sky. Dank je, Ryder. Oh, het is schitterend. Woehoe, Horatio. François. Ik heb het perfecte dinosaurusbot. Ik word de paleontoloog van het jaar. François. Oké, pups, we moeten snel handelen. Eerst moeten we al onze vrienden vangen, zodat ze niet wegzweven. Dus ik wil... Chase, jij moet met je net de varkens van Boer El vangen. En dan moet Rubble ze met zijn hoverboard terugbrengen naar de boerderij. Rubble is aan de rol! Chase zit er bovenop! Ik bedoel, uiteindelijk wel. Ben je klaar, Rubble? Ja! Rob, net! Goed gedaan, Jake! Inderdaad, Biggies. We gaan weer terug naar huis. Nu heb ik werkelijk alles gezien. Daar is de pup die ik graag zie. Rubble, krijg je die dino van het spoor? Zeker wel! De Triceratops is mijn favoriete dino. Wow, wat een geluid! Hallo! Bedankt voor de lift! Nu moet je maar eens van het spoor af. Rubble, het is je gelukt! Je bent een held! Wat is dat? Het is de Interraptor! Kijk uit! Stampt door het centrum. En hij heeft onze leverworstjes. Oh, je bent er eindelijk. Je gelooft nooit wat hier allemaal is gebeurd. Oh, nou, ik denk het wel, hoor. Oh, wat cool. Triceratops. Het is oké, burgemeester Goodway. Deze dino's zijn vriendelijk. Oh, oké dan. Ryder, doe snel iets voordat die dinosaurus de hele stad opeet. Deze prehistorische dieren horen in de jungle. Maar hoe krijg je ze daar? Zijn er nog ergens worstjes? Ik heb nog wel wat in de vriezer. Mooi. Rocky, kun je helpen met een soort worstjeswerper? Ja hoor. Oké, pups. Laten we wat dinosaurussen terug naar de jungle brengen. Niet opeten! Dat zijn de bloemetjes van burgemeester Goodway.
Oh, ik had deze hapjes eigenlijk bewaard voor een noodgeval. Vooruit dan maar. Shovel! Volg mij! Moet je komen helpen? Tuurlijk! De dino's zijn als mijn takelwagen. Maar dan groter. En met poten. Het is gelukt! Dankjewel, Pterodactylus moeder. Als je ons nodig hebt, krijg je dan om hulp. Gelukkig zijn jullie de Ryder en de Paw Patrol. Het skiseizoen is echt niet leuk zo zonder skiers. Wij zoeken dit wel voor je uit. Goed, waar vond je de sporen? Helemaal onderaan die piste. Kom, we kijken even. Ja! Spring achterop. Maak je geen zorgen. Wij lossen dit raadsel op en zorgen dat de snowboarders terugkomen. Gemaakt heeft, moet wel heel zwaar zijn. Zou dat reuze zesogige monster in de buurt zijn? Rubble, er bestaat geen... Wat? Er bestaat geen wat? Sneeuwmonster, wat zou er hier nou toch echt aan de hand zijn? Chase, snuffel het uit. Ga ik doen, Ryder. Ons geheimzinnige monster houdt van besjes. Ja, kijk, Rubble. Rubble? Waar is hij heen? Rubble, wat doe je daar nou? Ik sta op de uitkijk voor als iets uit de bosjes komt. Dat je echt zo bang bent voor een... Monster! Jullie zijn toch niet bang voor een geluid, of wel? Sorry, Ryder. We gaan ervoor! Het is dichtbij. Heel dichtbij. Echt heel, heel dichtbij. Oh, Ryder! Het sneeuwmonster! Hebbes! Oeps. Chase. Sorry, Ryder. Dat was bedoeld voor het sneeuwmonster. We zagen hem daar net staan. Daar is hij. Daar is het sneeuwmonster. Huh? Daar zo is prima, Robohond. Van anderen! Oké, waar wil je het eerste gat hebben? Ongeveer daar. Goed werk, Rubble. Oké, Rocky, tijd om het gat te vergroten, zodat het kleintje diep kan inademen. Woef, za! Oké, Everest, wat dacht je ervan om met jouw grijper het ijs eruit te trekken? Sneeuw of kou? Ik kom heel gauw! Grijphaak! Lekker ijsleepwerk, Everest! Dit lijkt me een goede plek, Rubble.
Muffet. De babywalvis! Zo lief! Jij was vast heel eenzaam daar beneden, hè? Oh, koud! Gekke walvis! Ik ben niet geraakt. Die baby weet vast dat ik niet van water hou. Oh. Ook leuk om jou te ontmoeten. Hey, hey. Hey, maatje. Ik geef hem een high five. Oh-oh. Ah. Koud! Help! Zuma, Rubble ligt in het water. Jij moet hem met een vliegtuig komen redden. Oké, okay, ik duik erin. Paw Patrol! Zuma! Eerste hulphond Marshall. Rubble heeft een lekker warm dekentje nodig als hij straks uit het ijswater komt. Ik ben er helemaal woep woep klaar voor. Goeie vangst. Ik ga liever zo. Probeer dit niet thuis. Gaat het, vriendje? Ja, maar mijn staart voelt wel een beetje frisjes. Hey Ryder, wat is het plan? Marshall's wagen kan hier niet komen, dus ik dacht, we bouwen gewoon trappen. Huh? Trappen? We kunnen een trap van sneeuw maken. Oh, je bedoelt dus een sneeuwtrap? Zoals dit? Dit komt helemaal goed. Nu moet het wel lukken. Fijn, Ryder. Kelly heeft het heel erg koud. Ik help je hier wel uit. Oeh, dank je, Ryder. Kelly, hey, wat ben je aan het doen? Kelly! Marshall! Bedankt dat je ons hebt gered. Anders was het een hele lange en vooral koude nacht geworden daarboven. We zijn blij dat je hebt geblaft om hulp, toch, pups? Yeah! Ik zeker! Anders had ik nooit zo lekker kunnen snowboarden. Hoe gaat het daarboven, Rocky? Hij zit weer op zijn plek. Rocky, jij rockt hem, gast! Wie wil testen of de lift weer helemaal oké is? Ik! Goed dan. Jullie mogen allemaal even snowboarden. Omdat jullie zo braaf zijn geweest. Woe! Ja! Woe! Woe! We gaan! Wat een brave pups. Klaar voor elk gevaar. De boel is weer gered. Dus speel maar met elkaar. Zoeken dit tot op de bodem uit. Sorry, dat was mijn rommelende maag. Het ruikt niet echt als een spook. Hoe ruikt een spook dan wel? Heel eng. Rubble? Waar is hij nou?
Het spook heeft hem! Ryder! Zo te zien is hij er nog steeds. Maar hij is niet alleen. Niet alleen? Ryder! Blijf janken, Rubble! We komen eraan! Ik... Wacht hier! Schiet op! Oh nee! Ryder! Zo te horen zit Rubble achter deze muur. Aha! Ryder, help! Ik bedoel, ik was niet bang hoor. Rustig maar, Rubble. Wauw, een geheime kamer. Cool! Huh? Wat is dat? Dat lijken me... muizen! Dat verklaart je verdwenen lunch. Kijk, de muizen laten de schilderijen bewegen. En ze laten het licht flikkeren. En ze laten deze deur draaien. Ik wist al die tijd dat het geen spook was. Ik snap echt niet waar jullie bang voor waren. Dus er is hier helemaal geen spook? Nee, mijn drone ziet alleen muizen. Heel, heel veel muizen. Hé, hey, ze kribbelen aan mijn poten. Wat? Het laatste muizenhol is dicht, Ryder. Dat betekent geen spoken meer, Chick. Oh, foe. Ik ben blij dat dat voorbij is. Oh. Maar Ryder, zijn de muizen niet bedroefd? Deze hut was hun huis. Dan hebben wij wel een oplossing. Toch, pups? Een spiksplinternieuw muizenhuis. En dit om het af te maken. Ze zijn echt dol op hun pindamachine. Oh. Er staat alleen nog een groot kruis op. We zouden er nu ongeveer langs moeten komen. Ja! Het kruis! Dan moet de grot hier dus ergens zijn. Daar is hij! Goed gezien, pups! Ruff! Licht! Ik hoop dat we burgemeester Humdinger zien. Oké, pups. Eens kijken wat hier is. Ik was niet bang. Ja, niks aan de hand. Hier is nog een kruis. Rubble, kijk wat eronder ligt. Shovel! Hier ligt iets, Ryder. Wow. Wacht. Ik voel dat er nog meer begraven ligt hieronder. Wat is het, Rubble? Wilde Wilbur's buit! Hey, wij hadden het gevonden! En ik heb hem zojuist hier gevonden. En wat je vindt, mag je houden. Helemaal van mij! Wat? Ondergoed? Dit is helemaal geen waardevolle schat. Dat zou ik niet zeggen, burgemeester. Vroeger, in de vrieskou, was een onderbroek het beste dat je kon hebben. Burgemeester Koetwee mag deze buit hebben. Ik hoef hem niet. Laat haar de onderbroeken burgemeester zijn. Mij niet gezien. Kom mee. Laten we kijken wat er nog meer verstopt ligt. Misschien hoedjes die bij die broeken passen. Wow! Een echte oude verborgen schat. Hoi, landrotten. Hier is kapitein Zwartbaard. Als burgemeester van Avonturenbaai ben ik blij en trots dat ik ook zo'n vreselijk, vreselijk belangrijke rol heb gespeeld in het oplossen van het mysterie rond de piraat kapitein Zwartbaard. Oké, allemaal. Laten we het schip doorzoeken. Marshall, schuif je ladder uit. Ai, ai, Ryder. Kapitein Turbot, kunt u me even helpen? Oh, natuurlijk. Heel graag. Kom op. Ik kan niet wachten. Ik ook niet. Wat denk jij,
dat erin zit? Ja, voorzichtig. Cool! Wow. Dat noem ik nou nog eens een schat. Bedankt, kapitein. Nee, jij bedankt omdat je me uit die grot hebt gered. Als ze ons ooit weer nodig heeft, blaf of ar, dan een hulp. Hé, hey, maak nou open, Ryder. Ja, laten we kijken wat erin zit. Sorry, op slot. Laat mij maar even. Een echt gouden bot. Cool. Niet echt om op te kauwen. Een superchique hondenbak. Deze moet geweest zijn van een superchique pup. Waarom heeft de piratenkapitein nou een hondenbak? Misschien had die geheimzinnige kapitein Zwartbaard ook een trouwe pup. Huh? Nee, daarom dus. Kijk. Is dit de geheimzinnige kapitein Zwartbaard? De kapitein had helemaal geen piratenpup. De kapitein was een piratenpup. En hij lijkt precies op mij. Maar ik heb alleen geen klein zwart zikje. Hey, wacht, luister. Op deze kaart staat nog een hele belangrijke boodschap van de piratenpup. Gij die deze kist vindt, gehoorzaam nu mijn bevel. Geef mijn piratenschat vlug aan de leader van deze baai terug. Wat een pup. Ja. Een brave piraat. En jullie zijn ook brave piratenpups. Arr! Arr! Wat een brave pups! En de boel is weer gered. Nu is het tijd voor pret. In avonturen bij. Joho, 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 joho. Maatje? Oké, Rubble. Probeer onder de boom wat aarde weg te graven. Misschien kan de uil zich dan uit dat gat wringen. Maar wees voorzichtig. Rubble is aan de rol! Shovel! Pas op, Rubble. De boom glijdt weg. En mijn wagen ook. Ik heb iets nodig om hem tegen te houden. Aha. Gelukt. Maar we moeten die elder echt uitkrijgen. En snel. Ha. Ik heb een goed idee. Momentje. Zo jongens, kom maar naar buiten. Oeh. Oeh. Ja. Oeh. Wow. Ho, ho, ho. Net op tijd, hè, kleine Hootie? Graag gedaan, hoor. Oeh. Weet je, volgens mij is dat geen gewone uil. Dat is vast de moeder van kleine Hootie. Ik denk dat je gelijk hebt, Ryder. Chase, je hebt niet alleen Hootie gered, maar ook zijn moeder. Hallo, mama van Hootie. Ik spreek dan wel geen Els, maar dit was duidelijk een bedankje. Oh, geen enkel probleem, hoor. Als u ons weer nodig heeft, dan hoept u maar om hulp. Goed gedaan, jongens. Klaar om te gaan? Ik moet nog één ding doen. Waar gaan jullie nu wonen? Oeh. Aha! Dit lijkt me een stevige boom. Probeer hem maar. Oeh. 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 Ach, je weet tenminste waar ze zijn, Chase. Je kunt altijd even langsgaan bij kleine Hootie. Ja, dat kan ik inderdaad doen. Hé, hey, dat klinkt als nog een walvis. Dat kan. Walvissen praten met elkaar door te zingen. Het is nog een walvis. Dat is vast haar moeder.
Ze komt hier naartoe. Goed nieuws, je mama komt eraan. Niet heel goed. Als het te dichtbij komt, zit die moederwalvis straks ook vast. Twee gestrande walvissen? Zijn er twee te veel? Kapitein Turbot, zijn walvissen gevoelig voor geluid? Oh ja, een calamiteuze cacophonie. ik bedoel, herrie schrikt ze af. Dan moeten we genoeg lawaai maken om haar hier weg te houden. Ik zou mijn oren maar dicht doen als ik jou was. We gaan knallen! Ze gaat al langzamer. Goed, maar ze moet eigenlijk omkeren. Hey Marshall, laat maar eens echt wat horen. Ja, ze keert om. Maar we weten niet hoe lang ze daar blijft wachten. De kleine walvis moet weer terug in het water. Snel! Oh, het water komt niet hoog genoeg. Ik weet het. Misschien kan Rocky iets in elkaar draaien waarmee we de babywalvis in de baai kunnen laten glijden. Precies wat we vanochtend in het park hebben gedaan. Perfect! Dank je dat je zo snel kon komen, Rocky. Rocky komt je redden. Oké, Rocky. Rol het maar in het kanaal. Perfect. Marshall, kan jij je plastic nat spuizen? Dan wordt het glad. Tuurlijk. Geweldig. Oké, dan. Elke poot aan dek. 1, 2, 3 en duw! Nee, helemaal nat. Kijk! Dag, kleine walvis. We zullen je missen. Lief zijn. Wat is er, Rubble? Er zit wat zand in mijn oog. Pups, ik heb een leuke mededeling. Wat is er? Rubble heeft een nieuw thuis. Een huis met eten, vrienden, een goede slaapplek en een hele belangrijke taak. Fantastisch, Rubble! Maar we gaan je wel missen. Ja, je bent een coole pup. Jullie hoeven hem niet te missen, want Rubble's nieuwe thuis is hier. Hij is het nieuwste lid van de Paw Patrol. Ja! Ja! Echt waar? En omdat jij zo graag wilt graven, word je onze bouwvakkerspup. Ja! Ja! Oh jongens! Ja! Zolang je het maar niet erg vindt om je eigen puppyhok te hebben. Ach, zo erg is dat niet. Want jullie hebben me nodig. Rubble, als een Paw Patrol pup, beloof je je best te doen? Een poot uit te steken als het nodig is? Dat doe ik! Oké, hier is je officiële Paw Patrol pup halsband. Wow, cool! En je eigen speciale bouwvakkershelm. Nu maak je echt deel uit van de Paw Patrol. Welkom bij het team! Ik heb een verrassing voor je als je van de glijbaan afgaat. Echt waar? Echt waar! Ga maar kijken! Super! Is dit voor mij? Je moet nog een heel klein beetje groter worden voordat je bij het stuur komt. Maar dat komt wel. En Rubble is sindsdien een extra brave pup. Brave pup? Ik ben een toppup. En dat ben je, Rubble.